Ik ben Jurgen Popma, ik ben 10 jaar. Ik woon hier in Blahuis en ik doe een Friesdam. Ik vind het Friesdam leuk omdat ik dan bekers kan winnen. Ik ben lid van de Club de Skiefkes uit Blahuis. De training, dan hebben we eerst wat oefening en dan geven we gewoon competitie Tjinnekordam. Ik heb Friesdam lid van de Club de Skiefkes. Het wordt goed oefenen, maar ik dam hier soms ook wel maar mijn hart. Bij het Friesdam hebben we nodig een damboot en skiefkes. Kist, bekers en medailles winnen. Het verschil tussen Friesdam en gewoondam is dat het met Friesdam meer kan slaan dan gewoondam. En ik vind Friesdam leuker. Een wolf dan kist alleen nog maar vooruit slaan. Er is ook een computerspeltje en er is ook een app. Als oor ben Friesdam willen met ze goed de spelregels kennen en het met ze goed denken en dan iedereen kan het wel doen.